dichterbij zijn we nooit gekomen, daar ben ik heel bewust van. Het is toch wel heel zoer. Voor u is ongekend natuurlijk. Broekster Boys belibbert een historisch seizoen. Voor de tweede keer in de geschiedenis kan de Lietse club uit Damwoudt op landelijk niveau uitkomen. Broekster Boys binnen nou nog een provinciale eerste klasser. Maar als ze winnen bij Deto in Frieseveen, kennen ze naar de 4e divisie, landelijk niveau. Ze moesten er meer als 30 hier op wachten. Voetbalje op landelijk niveau. Dat kennen de Broekster Boys nou weer heljen, want ze binnen er heel dichtbij. En dus is er een fieldinspectie hier achter mij. Maar voor zenuwen is neer te vernemen. We gaan gewoon 90 minuten knallen. En hopen dat we het hun heel lastig kunnen gaan maken. En ja, dat is onze doelstelling. En dan weet je de balletjes rond. Het badden in de jaren 90 een keer jeder. Broekster Boys tussen grote clubs als IJsselmeervogels en Spakenburg. Pieter Elzinga speelde 10 hier in het eerste en weet het nog als de dai van Juster. En ik weet, wie ben ik bij Noordwijk. Komt er aan en staan er gewoon 20 auto's op regen. En alle spelen in een auto. En wie gewoon een auto. Maar ja, dat is ook een ding wie natuurlijk net went. Hè? Ik bedoel, wie kwam in het dorpje wij. En dat wie gewoon voor u ongekend natuurlijk. Het moet duidelijk wezen. Het verschil tussen de eerste klasse en de 4e divisie is groot. De divisie wordt zien als semi-professionele amateurs. Een grote stap voor een dorpsclubje als Broekster Boys. Ja, wij betalen net, dat hebben we hier manier en dat geef ik niet meer doen. Ik denk, ja, als je naar de 4e divisie gaat, maar ja, de prut van de jongens die willen betalen. Ja, en dan hast je mijn jongens die correct uit de aas komen, ja, dat niveauverschil is veel te groot. Dus je hast, ja, net alleen financieel en faciliteit, maar ook gewoon qua spelersgroep is het verschil heel groot. Maar toch, kan het Safier komen? Want ze speelden de finale naai-competitie in Deto. Oer 2 wedstrijden. Broekster Boys verleert de eerste meeting met 1-2 en Matt Joet dus winnen. Ja, het is mooi hè, want ik bedoel, als je het eind van het seizoen nog een toetje hebt en je bent tot de finale gekomen, is het natuurlijk mooi. En we komen hier niet met een dikke nederlaag, dus ja, dan is het extra leuk om hier nog wat proberen te halen. Tjen alle verwachting zien, komt de club uit Damwoudt op vastsprong. Fantastisch op. We hebben vorige week eerst de helft echt voortspeelde Trodeto. En nu winnen we Maïsinaal. Iedereen hier ziet er lekker in. Iedereen vlamde. Daarna wordt het rap leak uit een penalty. Maar dat docht Broekster Boys net zo volle. Ze gaan terug en maakt ze zelfs de 1-2. Hier hebben we denk ik de eerste helft gewoon het betere van Spulhoorn zien een 4e divisionist. Ja, dat is gewoon enorm knap. In de tweede helft komt de goal van het seizoen voorbij. Piet Wessel Dijkstra krijgt de bal en docht dan dit. Hij laat mooi van mijn linker en dat is mijn goede voet. Dus ik denk, ik poeier hem die goal op die kant op. Nou, van mijn koer er aan beide kanten, bij de lat en de peel net een vinger met tussen. Bij deze 1-3 staan is Broekster Boys promoveren. Deto moet scoren voor een verlenging. De spanning neemt ta. Heel lang lijkt het erop dat Broekster Boys er is. Komt de blessuretijd. Dan scoort Deto. Het is toch wel heel zoer. Daar ben je zat dichtbij, maar nou, ik kan er droeg moeilijk van. Maar ja, en dan glipt het toch nog uit hand. Er komt een verlenging. En daarmee wordt de wedstrijd eens te lang voor Broekster Boys. De Damwoudsters binnen op en kennen het meer. Deto speelt het verschil uit en scoort. Dit zijn gewoon clubs, ja, dat kunnen wij in principe net on tippen, maar ja, we hebben fantastisch dingen en dat is er wel direct, dat zei direct, maar dit is nog wel heel zoer. Broekster Boys verliest uiteindelijk zelfs, want Deto scoort nog een keer. Daarmee is de dream van landelijk niveau oer. Maar het merken 2026 van het Lietse Dwarpclubje krijgt gouden bladzijden in het geschiedenisboek. Het hier echt in. En dichterbij zijn we nooit gekomen, daar ben ik heel bewust van. Maar ja,
dat hier een heel dreig seizoen worden. En zij eigenlijk maar wegwezen. Ja, daarom dat het ergens natuurlijk doet het echt wel zeer. Nou, ik ben echt enorm trots en ja, ik kan ergens mijn opgeven hoofd zeker hier van het veld afstappen. Want deze prestatie is voor Broekster Boys nog steeds historisch.